Het is een hele tijd als jongerencentrum om het zo lang vol te houden. Hè? Hoe is dit in 1996 ontstaan? Het Tienerhuis is pas later erbij gekomen, maar 2 jaar daarvoor was het initiatief om hier op deze plek te gaan skaten, rollerskaten en skateboarden. En dat was toen met een oude bouwketen bij. En van Lievenlee is het uitgegroeid tot het Tienerhuis door de samenwerking met de gemeente. En dat vieren we vandaag. Is het nou ook zo dat de jeugd de weg hier naar dit Tienerhuis ook weet te vinden van Brouwhuis? Ja, dat is heel wisselend. Niet alleen Brouwhuis, maar ook Rijpelberg. Je hebt altijd te maken met basisschooljeugd, hè, want het is eigenlijk van een jaar of 7, 8 tot een jaar of 13, 14. En vaak als ze naar de eerste of tweede jaar van de voortgezet onderwijs gaan, dan zie je ze hier weggaan en een paar jaar later vaak weer als vrijwilliger terugkomen. Maar het schommelt. Het is de ene keer enorm veel aanwas en de andere keer wat minder. Iemand die nog wel onder ons is, maar die alles begrijpt, maar het niet meer kan uiten. En het doet me heel veel verdriet dat hij vanavond niet kan zijn. Maar dat is wel de man die dit Tienerhuis en het skatepark heeft grootgemaakt. Onze eigen Ton Sanvee. En daar mag een applaus voor. Hoe zit het dan met vrijwilligers? Want in die 25 jaar heb je natuurlijk ook veel vrijwilligers nodig die het allemaal weer ondersteunen. En zijn die vrijwilligers dan de jeugdigen van het eerste uur? Vaak wel. Je ziet, dat zul je vanavond ook zien, een heleboel oud-vrijwilligers uitgenodigd. Maar er zijn er ook jeugd van vroeger die nou, zeg maar, beheerder zijn hier. Dus het stokje wordt iedere keer overgegeven. Dat is wel heel erg mooi om dat door de loop van de jaren zo te zien. Maar hoe zit het dan met die openingen? Want is dat skatepark dan op een andere tijd geopend als het Tienerhuis? Nou, het Tienerhuis is normaal gesproken gelijk open met het park. En het park is een paar dagen in de week open en in het weekend. En nu gaan we de wintermaanden in en dan is het park gesloten omdat het dan te nat en te koud is. En dan concentreren we ons op de binnenactiviteiten. En dat zijn dan discoavonden? Discoavonden, jongensclub, meidenclub, spelletjesmiddagen en dat soort zaken. We hebben in die 25 jaar in Helmond heel wat jeugdhonken gehad. En als ik nu kijk, dan is alleen eigenlijk het Tienerhuis skatepark het enige wat nog echt floreert. Ja. En ik denk dat dat komt, wat je zegt, dat je 25 jaar lang een goed bestuur is geweest. Want alles draait om een heel goed bestuur. Maar ook 25 jaar lang vrijwilligers aan zich gebonden heeft, die het steeds mogelijk gemaakt hebben dat die kinderen hier, en dat vind ik echt een compliment waard, dat vind ik hier echt, waarom ik denk dat het hier zo goed gaat, dat zij hier in een pedagogische, veilige sfeer kunnen verkeren. Is daar anno 2022 nog wel behoefte aan? Gek genoeg wel, maar je ziet ook dat ze het lekker vinden om in een zitzak met een telefoon of met een iPad bezig te zijn. Nou, dat kan hier ook. Maar ja, dan moet je toch wel jongeren hebben die dan eigenlijk de bediening hebben, die de boel in de gaten houden. Want ja, als er senioren bij lopen, met alle respect, dat vindt de jeugd niks. Ja, daarom ben ik ook een voorzitter op afstand, zou ik maar zeggen. Er zijn heel veel jongeren en jeugdigen, twintigers, vooraan in de 20, die die groepjes ook begeleiden. De jongensgroep en de meidengroep. En dat gaat fantastisch. Moeten meiden zich en jongens zich daarvoor opgeven om hier eigenlijk binnen te komen? Ja, kan op de website. We hebben ook voor het park, als je een fietsje of een stepje wil lenen, hebben we een pasjesysteem voor. Dus met een pasje kun je alles gratis lenen. Dus wat dat betreft proberen we ook wel een beetje in beeld te krijgen van, goh, wie zijn nou onze kinderen? En we hebben er meer dan 1000 in ons ledenbestand zitten. Dus dat is aardig wat. Ze komen niet altijd allemaal tegelijk, gelukkig, want dat kunnen we niet aan. Maar zo proberen we dat te organiseren.